Ouderijen kunnen op de Waadeiland wenjen blouwen als er genoeg zwarg en passende wenten binnen. Maar valt een van die skekels uit, dan had dat gelijke gevolgen voor het hele eiland. Als iets onder druk komt te staan, bijvoorbeeld, er is te kwad onwenningen, er is te kwad om zwargpersoneel, er is te kwad om mantelzwargers. Dan komt de druk op een orengedeelte van de keten te lezen. Ja, en dat maakt het dus zo kwetsbaar. Als bijvoorbeeld dan hoe is het te kwad te grut worden, dat ik invloed kan op de jongerijen die daar kunnen wenjen. En als de jongerijen net goed kunnen wenjen, dat er ik minder mantelzwargers binnen, minder vrijwilligers, maar ik potentieel minder zwargverleners. Want als iemand valt, dan komt die grens, wanneer is eigenlijk net meer op een eiland kist wenjen, komt dichterbij. En dat is juist de grote angst van deze ouderijen. Dat er voor haar op de eiland geen goed plakje meer is. Alle ouderijen die ik haar sprutsen op alle 5 eilanden, die zeggen ik wil het lauwst hier degen. Ik kom hier bij, die met mijn meesken, mijn skip, ik wil je blowen tot aan het graf. De vergrijzing op de Waadeiland gaat rapper als in de rest van het land. In Nederland is 21% van de bevolking 64-plusser. Op Schiermonnikoog is dat 10% meer. Op de Amelon en Skilge leidt het aantal tussen de 24 en 28%. En op Vlieland op 22%. Meer ouderijen betekent dat de zwargvraag toeneemt, wilst jongerij van de eiland voortloekt en zwargpersoneel aanneemt. Daar komt nog een tekwad ongeschikte wenningen bij. Ja, en dat is het mooiste aan eilanden. Er zijn heel veel wenningen. Heel veel wenningen voor toeristen. Heel veel wenningen die best wel grut binnen, maar waar één persoon wenje. Dus misschien is ik net de vraag direct meer wenningen bouwen. Maar kunnen we wat we nou hebben, ik oorsmeidje. Kunnen we grutte wenningen, lietse meidje. Maar we misschien ik hersen, nee, welke wenningen ben voor toeristen en welke wenningen ben voor de inwoners. Waar resultaten uit het onderzoek van Planbureau Friesland worden op de eilanden al oppakt. Op Skierbense kunnen we ik naar woonvormen bouwen. Dus op Skato-eiland ben ze al met oplossingen die post ik bij wat ze nodig hebben op een eiland. En komt dat op tijd genoeg? En wat nou gebeuren? Of het op tijd komt, ja, dat moet de toekomst laten zien. Maar dat er nou wat moet gebeuren, dat is duidelijk.